helemaal van houdt. Want ja, mensen, jullie vonden het honden ook zo leuk dat Sonic dacht, weet je, we moeten meer bouwen. Ja, wij vinden het zelf super vet om dingen met hout te maken. We hebben hier een skeleton zoals jullie kunnen zien. We gaan deze eerst helemaal strippen. En dan gaan we hout dalen. En dan gaan we gewoon beginnen. Woehoe! Let's go! Oh, ben jij aan het drukken? Oh. Oh. Hij is gestript. Ja, mooi. Wat we gaan doen is als volgt. We gaan met een ijzeren strip gaan we dus hier een balkje maken. Die gaan we omhoog maken en weer dicht. Dat is ook een soort veiligheid, want ja, weet je, misschien gaat Sonic wel om zijn kop, dat weet je niet. Nee, nou ja, kijk, en het moet het hout zeg maar ook op bepaalde manieren bevestigen. Want anders, als we ergens tegen aanrijden, dan hebben we echt een fucking vet idee om mee te doen. Kan die gelijk kapot gaan, dat willen we ook niet, dus we moeten ook gaan lassen, boren, noem het maar op. Dus ja. Ik denk dat we daar een drukke dag al daard. Ik denk het ook. Ik zou zeggen gewoon, let's go! Ja, we gaan het hout halen. Oké, mensen, we zijn aangekomen bij de houtafdeling. En zoals jullie kunnen zien, hier is mega veel hout. Ja. En nu gaan we even uitzoeken wat we nodig hebben. Nou, ik denk dat een paar balkjes en platen dat we dan wel redelijk ver komen. Dus. Ja, want eigenlijk om heel eerlijk te zijn weten we zelf niet echt nog hoe en wat we gaan maken. Dus we nemen gewoon het hout mee en dan zien we het thuis of even. Kijk, normaal doe je het niet zo, maar wij doen het wel even vandaag zo. Te gaan lassen. Zoals jullie weten, Sonic heeft al bij 9 jaar in metaal gewerkt, dus lassen kunnen we wel. Maar wie kan het nog het beste? Dat vraag ik me af. Ja, voor degene die weet wat lassen is, dan smelt je twee ijzers aan elkaar. Dus let's go. Kijk of ik het ook kan, want Son heeft wel gelast, dus las is gelast. Kijk, de mooieheid bepalen we straks nog. Ja, het ziet er goed uit, Aard. Het ziet er gelukt uit, hè? Het is niet de eerste keer helaas zeker. Nee, sowieso niet. Komt door die mooie helm van je. Dat sowieso. We hebben wel wat verbrand arm hebben morgen. Dat wou ik ook nog even zeggen, inderdaad. Kijk, wij werken niet echt op de veiligste manier. En dat weten we zelf ook al wel. Dus. Bedankt. Haal het een bril op, hè? Bedankt voor het melden. En stage lopen ze met oren op in. En, Ja, we moeten maskers op, handschoenen aan. Echt safety first. Ja. Ja. Jij hebt ook een veiligheidsjack, toch? Ja, je no face, spat waterdicht ook. Ja, ja. Ja. Lijmklemervaring. Ja, daar heb je wel gelijk in eigenlijk. Ja, tot nu toe hebben we dus dit gebouwd. We hebben een geraamte, hier komt dus het raam. Hier komt de bank. Hier is het station en hier zit ik. Ja! Weet je wel, nou, hier komt dus het raam nog erin.
Hier gaan we nog een kleine bumper met een paar balken dat stevig wordt. En een stalen balk, je weet zelf, dat is harder dan hout. En het gaat er goed, denk ik. Wat vind jij ervan, cameraman? Ja, dat ziet er goed uit. Ja, toch? Ja, het begint echt al ergens op te lijken. Ja, snap je. Hij heeft toch een echte motor in, dat zou leuk zijn, of niet? Dat zou ook wel gaaf zijn, ja. Denk ik ook wel, maar ja, misschien is dat voor de volgende keer. We saw it all, made a move and made a death. En, tevreden? Ja, goed jongens, dit gaat echt goed. Laatste timmer, geen probleem voor ons jongen, we maken alles. Even kijken hoe sterk het al is. Maar de grote vraag is, Aard, wat denk je, als we hier steun voor hebben, we zouden ergens van een berg afgaan. Dan zouden we bijvoorbeeld een zoutje maken op ons dak komen, zouden we het overleven en we komen in het water terecht. Weet je wel, we moeten ontsnappen, hè? Ja, we weten hoe we ontsnappen, ja. Maar ik denk dat hier weinig lucht in gaat hangen, zo. Ja, ik denk dat we gewoon snel het water moeten klimmen en gewoon de kant op. Maar ik ben wel benieuwd. Deze wel sterke wielen, deze kunnen we wel handelen, dus het moet goed komen, toch? Ja, maar de vraag is, ja, zoals jullie kunnen zien, het frame is af. Tenminste, bijna. Dan gaan we hem denk ik zo goed als afwerken, denk ik al bijna. Ja, ik denk dat we gaan nu de neus nog maken, iets zo. De bank gaan we maken en dan kunnen we hem dichtbouwen, nog een dak opzetten natuurlijk. Van de raampje erin zetten. Oh, splinter, lekker. Hier. Zolang het niet bloed maakt, het niet uit, hè. Ja, dit is wel best wel veel werk, maar dit is gewoon leuk werk. Dit is gewoon echt super leuk werk. Ik heb, zoals je ziet in mijn hand, de rem. Warme weer die hand, nou, die zat hier zo en die heb ik eraf gehaald. Omdat je, als je hier zit, ja, dat is echt kut met die standaard, dat we gaan doen. Want je zit hier, weet je, zit daar en dan zit je aan met zo'n, ja, dat ziet er heel raar uit in het doen, maar dan zit je hier met je hand, zit je aan met zo'n hendel te rekken. Rukken nog wel, ja, snap je? Dus dat willen we niet. We gaan hier dus een rem maken, dat je met je voet kunt remmen. Hoe we dat gaan doen, dat moeten we nog helemaal bedenken. Maar ondertussen, zit de neus erop, hier zo, zoals je kunt zien. Hier tussen komt er een balkje, die ga ik er nu tussen zetten. En ja, zoals je kunt zien, kijk, het wordt echt wel een auto. En hier heb je een stalen buis. Waarom? Als iets raakt, dan komt er niet meteen tegen hout aan. Als je kunt zien, het staal steekt iets uit, dus hij raakt altijd eerst de stalen buis van de bumper. Ja, en dan ga ik nu even het laatste stuk op de neus zetten, op de bumper. En dan gaan we later de bumper beplaten, de auto beplaten. Zo, aangezien het buiten regent, moeten we natuurlijk wel even een dakje komen. Ja, wat we dus hebben gedaan, we hebben hem net even gezaagd. Het nadeel eigenlijk van deze auto is dat hij eigenlijk in een soort van punt loopt. De achterkant is wat breder. Ja, dat is wel tegelijkertijd lastig met zagen, maar het is gelukt, zoals jullie kunnen zien. De achterkant is ook klaar, die zou ik er ook even bij pakken. Ik heb hem nog niet gepast, dus ik moet even checken. Ja, voor de slimmerikken die nu zeggen van, hey, ja, past er niet, waarom sla je met de hamer tussen? Nou, op deze manier hoeven we geen spijks te gebruiken, dus het werkt echt goed. Yo mensen, het is vandaag weer een nieuwe dag en voordat we gaan beginnen met onze mooie auto, onze hele mooie auto natuurlijk, hebben wij een hele leuke mededeling. Want ja, wij gaan heel veel pakketjes opsturen. Woe! Ja, dat is alle bazen. Ik heb net even gekeken dat België en Nederland overal zitten bestellingen bij, gewoon door het hele land.
Iedereen heeft dus prankste dingen besteld op www.pranksterkleding.nl. Dus ja, wij gaan ze even wegbrengen. Dus mensen, en zoek je nog steeds prankste kleding en weet je niet hoe de site heet? John zei het al, pranksterkleding.nl staat ook in de beschrijving. Dus mensen, gaan massaal aan die webshop en kopen ze helemaal leeg. Ja, ik hoop ze even, want deze shirts, we gaan deze shirts niet nog een keer maken. Dus hierna komen de nieuwe shirts. Ja, dus wil je nog zo'n shirtje van deze, bestel hem gewoon. En ja, wie weet, heb je er nog een? Ja, we zijn al bezig met een nieuw design ook, dus op is op. Ja, en het regent, dus we gaan snel naar Aard. Wat zeg je, Aard? Hè? Ik ben doof. Ik hoor je niet meer. De mensen thuis altijd gehoorbescherming dragen, hè? Dat is beter. Nou, waarom die uit niet dan? Nee, ik wel, want ik heb net niet gezien dat ik ze uit heb. Oké, is goed, jongen. Oké mensen, de rem is ook klaar. Wat hebben we gedaan? We hebben een buisje op het frame gelast. Daar hebben we een pijp erin gestoken met twee stukken staal. Wat gebeurt als je intrapt? Dan gaat hij tegen het wiel aan, dus dan remt hij. De hendel zat tussen mijn benen, die hebben we weggehaald. Dat is gewoon kut, en vooral als je met z'n tweeën zit. En we gaan met onze voeten remmen, dus hebben we een pedaal gemaakt waar je je voet op kunt zetten. Drukt hem in en hij remt. En we kunnen allebei remmen aan twee kanten, dus remmen kan die sowieso. Hey Johnny! Hey meisje! Ja, lekker man, lekker. Wat gaan we doen vandaag, maar? Ja, ik heb er zin om iets te bouwen of zo, ik weet niet. Zullen we anders gewoon een auto bouwen? Daar heb ik hier over gehad, toch? Ja, ik... Heb je spullen bij je? Spullen. Ja, ik heb dit mee. Ik heb... maar als ik deze eraf haal, heb ik ook nog een paperclip ding. Ja, ik heb ook een lipje. Oh, is goed man, let's go. Kom. Mensen, dit is de auto. Hopelijk vinden jullie het vet. We zijn er maar liefst 2 dagen mee bezig geweest. En ja, zoals jullie kunnen zien, hij is nog niet helemaal af. Nee, want we gaan in het tweede deel, dat nog wel komen, we gaan hem helemaal pimpen. We gaan hem fine-tunen, we gaan hem helemaal een kleurtje geven. Misschien gaan we nog verlichting maken, maakt niet uit. En wat we daar gaan doen, is door de McDrive, met de McDonald's. Ja, en dan gaan we dus kijken of je eten kunt bestellen. Want eigenlijk normaal, als je met een scooter of je gaat met de auto achterstevoren de McDrive in, krijg je geen eten mee. Dus we gaan met deze auto testen. En willen we jullie gelijk uitdagen om leuke opdrachten neer te zetten wat we met deze auto kunnen doen? Denk bijvoorbeeld, aan een brandende muur heen rijden. Precies, of door alle bierkracht heen rijden. Of achter een auto hangen en schansen rijden. Precies, het kan niet zo gek mogelijk. Wij hebben in ieder geval een vette auto gemaakt. Ik zou zeggen, doe even een duimpje omhoog. En dan zien we jullie van de volgende keer. Later!